De Bremer Wildernis, maar dan net Frieslands bekendste natuurgebied wezen. Als je het één keer voelt, weet je zeker dat je te plak binnen. Hoe dit gebied ons in naam kwam is, bestaan twee theorieën. Nou, mij is verteld dat de Bremer Wildernis komt omdat hier veel de struik brem heeft gestaan. Maar mijn collega Dirk Posma heeft een andere verklaring gehoord. Je hebt een man wennen, die had je voor het bos wennen, die heet Bremer. En daar komt ook die naam Brem, het een beetje verbasteren. Maar die had je ooit wennen van naam de Bremer Wildernis. En boswachter Dirk neemt dus mooi op safari naar het verbloosplak van een van de wildste beesten van dit gebied, de das. We hadden een wild bos, maar dan ben ik wilde beesten. Ben je thuis? Ze zijn inderdaad thuis, want je kent ze zijn wat van groen uit hun halve bijhellen hebben. En het zijn echt nachtdieren, dus in de schemering, jongens, dan komen ze weer voor de lucht. We hebben zelf mooi maken dat jongen over de dag het budget mee, maar ja, dat is een uitzondering. Het zijn de nachtdieren. Nou durven we hebben een stukje rijden en nu ben we daarbij. Volgens mij is dit de grootste mierenhoop die ik ooit gezien heb. Hoe groot ben die mieren hier wel net? Nou, dat valt wel een beetje mooi, maar ze zijn wel aardig groot en tenminste als het warmer wordt, dan worden hun actiever. Dus nou, ze zijn een grootte van 1 centimeter, denk ik. En zij kunnen heel lastig wezen voor hoen. Ik heb hier wel eens iemand die ronde hier mijn hond langs en doe de hond wat neuver. Dus zou dat even, hoe kan dat? Nou, ik zei mijzelf met even zien, want toen ronde die bosmieren gewoon op het paard. En die jok je dan de hond even onder de poort. En ja, dan beginnen ze de poort weer tegen op te tillen en dan beginnen ze een beetje te janken. Dus dat kan je eens een keer mooi maken. Dus als je hoen jankt in de Bremer Wildernis, dan ben dat nou alle gedachten de wilde bosmieren.